Kapitel 17. Leven, aannemen en vergeven. De wereld is vol onvolkomene mensen. We hebben alle fehler. We maken fehler en doen aan soms zich wij, eenmaal met vliet en veelmaal aanwijtend, met andere mensen verlengd te komen als zum durcheinander worden. Dat maakt het dringend nodig, dat we genoeg aanwenden, om aan mensen je gevallen te wassen en toenemen. Moet we het aanzien als mensen die würdig zijn voor God, zoals Jezus dat deed, op en vrij. Er zijn drie eigenschappen die we alle aanwenden moeten in onze beziehungen met mensen, en deze drie maken den ganzen onderscheid. Wanneer du wieder in deze eigenschappen wassen was, wirst du bestimmt en gevallen met mensen wassen en toenemen. En dat maakt die de deren op en voor Jezus te wenden. Nummer 1. En leven. Nummer 2. En aannemen. Nummer 3. En vergeven. Wanneer du mensen leefst, aanneemt en vergeeft, kannst du op een nieuwe weg vrede hebben in die beziehungen met mensen. Dit verbetert beides. Wo du die over die verhältnissen en gemeenschap met anderen veilst, en dat maakt eind kwellen om die zijn. Denk eraan. Wist du liever aan mensen zijn die leven en die aannemen en hastig rijdt zijn die te vergeven wanneer du feilst? Oder wist du liever aan mensen zijn die rechten, die leicht beledigd zijn? En alles jen die hullen. Dat is niet een schwere Entscheidung. Keiner gleich gerecht en uitgeschämt te worden. We gleichen alle genoeg. Wanneer we entscheiden een van deze drie, leven, aannemen en vergeven, aan te wenden, dat is een persoonlijke Entscheidung, aber dat is nog meer als dat. Jaren terug entscheiden mijn vrouw Sally en ik ons, een levengevende kerk te bouwen. We willen een kerk waar mensen wisten, dat ze je leeft, aangenomen en vergeeft werden. Jeder groep, jeder geschäft, jeder kerk, jeder familie oder jeder team heeft een beste cultuur waar ze dingen doen. Einige organisationen tragen mensen, andere waren schuiven en plus weg. Einige geschäften tragen buiten je weinig arbeider aan, andere kunnen er goede arbeider niet doorholen. Einige geschäften maken zo'n goede jeenwoord oder zo'n goede loft wat er bijna is, dat kunden kunnen niet ophouden van hen te reden van hoe goed het door is. Van anderen kunnen de mensen ook niet ophouden te reden, maar dat is dan alles negatief. Sally en ik worden aan dat cultuur wordt immer gemaakt, maar dat is niet immer moedwillens. Wanneer du die niet de tijd neemt, over de cultuur en die kerk, en die familie of en die team na te denken, wordt het dan nog een cultuur ha. Maar dat mag niet die zijn, wat du die wist gewählt ha, als een cultuurontwikkelaar en een planer van onze kerk en familie, entscheiden we ons een cultuur te bouwen van leven, aannemen en vergeven. En während we niet volkomen zijn, streven we op dag alle dag daaraan te wandelen, mensen te leven, mensen aan te nemen en mensen te vergeven. De cultuur wat du opbouwt is, dat heet, waar jeder begint ha, en die kerk, en die familie, en die nabberschaft, oder wo immer du bist, kan die helpen in gevallen met mensen te wassen en voor Christus te gewinnen. Oder dat kan die door te groot am Stich staan. Cultuur is de grond, waarin dat beïnvloedt jede aangeholing wat du hast. De cultuur wanneer du in je staat, oder wanneer du bloß dulde wordt, dat zegt mensen, wat in die groep erlaubt is en wat niet. Also, wanneer eldere de tjingen laten respectloos over andere reden, oder pluderen, bouwen ze een cultuur van respectloos zijn aan heim. Op stellen zeggen ze dat het een dood is, andere immer te rechten en over andere immer te pluderen. Wanneer du hastig rijdt best te vergeven, best du een cultuur van leven en van mensen aannemen. Dat is nodig, dat du die cultuur zaadst, oder aanstellst, en die aangeholingen met mensen. Tom dat du geestlich van durch bist, en dat du die wirklich verbindst met mensen. Moeten ze dat veilen, dat ze op een stad zijn wo er leven is, wo ze aangenomen zijn, en wo vergeving is, wanneer ze om die zijn. Leven. Wanneer we reden van andere mensen leven, reden we niet van een weekje romantische leven.
Mensen zo te leven als Jezus leeft, meint dat te bewijzen dat we aan wat regnen. Jeder persoon op deze eerd wil zich weer verveilen. Ze willen weten dat ze voor iemand een onderscheid maken en dat haar levens wordt bedienen. God leeft jeder persoon op deze weg. Niet bloß die aan Jezus geloven. Johannes 3:16 zegt, God zijn liefde voor deze wereld is zo groot, dat hij zijn einzigen Zoon geeft. Dat al die aan hem geloven, niet verloren gaan, aber dat eeuwige leven hebben. God leeft ons ver wie aan Jezus geloofde. En hij leeft mensen nog immer zo. En hij erwaart dat wie de mensen deze leven bewijzen worden. Mensen dat wijzen dat die een schatz is. Het zijn van de beste geschenken wat die jemals geven kost. En dat ändert die verhältnis met end ganz. Wanneer mensen dat weten, dat zij in wet hebben, worden ze vrij te wassen en alles te zijn wat God hen gemaakt heeft te zijn. Onze vingers naar mensen wijzen wegen ihre problemen oder Fehler, dat het niet goed. Besonders met mensen die niet Jezus kennen. Dat trifft hen plus nog weg van die antwoord die ons zo neidig fehlt. Jezus. We moeten ontvangen met mensen leven en den Wert geven als die wondervolle personen die zij zijn, van God gemaakt, in den grond leven vindt en dat ene verhältnis neemt te gaan, wat de kracht heeft alles en ihre levens te ändern. Jezus. Du is eine Sache, wat zegt, mensen geven niet om hoeveel du weet, wat ze weten, hoeveel du droomjefs. Dat is krijg wat het is. Wanneer mensen dat weten, dat zij bedingingsloos geleefd zijn, veilen ze zich dan vrij te ändern en te wassen, leven en eerst. Dat schaft aan families, dat schaft ook aan kerken. Mensen maken zich op, wanneer er leven is. Wo kannst du mensen op des weg leven bewijzen? Hou din hart deemutig en val van God zijn leven, en zijn leven wordt het dir uitraan, nur die wat het nog aan hem veelt. Zij worden deze leven speren, en dat wordt die geweldig aantrekkend maken te andere mensen. En wanneer du van leven gedreven wordt, dan wordt du die ene welle aan de tweede steed stellen. Wanneer du een wasserweg gleichst te vertalen, aber dat maakt wem amakkelijk veel, dan änderst du. Wanneer du Wasser uitmutsche tjoike leider gleichst, aber du weißt dat nie leider meer mensen erreichen worden, dan leerst du die nie leider te gleichen. Mensen kennen dat schwer, wanneer het gecontroleerd wordt, aber ook wanneer mensen willig zijn, zich voor een hand te geven. Leven is zeer krachtvol. Aannemen. Andere mensen aannemen meint end te schatzen. En wanneer du mensen wat schatst, neemst du end zo aan als ze zijn. De meeste mensen zijn om ihre Fehler bewust en weten dat ze niet volkomen zijn. Dat wisten ze al. Wanneer du andere mensen onrechte aanneemt, dan word je een persoon om wem ze zich zeer zeker voelen. Dan hebben ze een grote gevoel aan die en dat maakt die er op. Dat de kost de goede onrecht en er leven aanbrengen. Wo du niet wordt aangenomen, dan lijdt de mens. Wanneer een familie zich onder een ander recht en de steeds zich aanneemt, is er niet een goede eie en de dingen zeker naar de eerste gelegenheid weg te trekken. Aan te nemen en de zekerheid wat dat met zich brengt, is de grond voor gezonde familieverhältnissen. Dat helpt mensen geduldig te zijn met andere Fehler en sogar zich dat laten schijnen manche verschiedenheid. Een kerk wat niet de cultuur heeft van anderen aannemen, die vangt aan te rechten. Maar wanneer een kerk dat bewijst, dat ze mensen aannemen, dan velen mensen dat ze er aanpassen, zoals ze zijn. En dat is geweldig aantrekkend. Er is niet een vreemde ding in onze kerk. Dat er weer de echte boodschap wordt Amen sei oder Jo sei, wanneer ze wat horen wo ze bijstemmen. Maar eindzinnig, als zij keine boodschap bracht over de cultuur van leven, van aannemen en van vergeving, die we in onze kerk proberen op te bouwen, hier ik wat ganz anders. Ik heb groots een klare punt gemaakt, als dat je luids van de hengersterij opschalt, luider als al die wat Amen zeiden. En het wie ook daar laten verschrikken. Ongeveer 14 rijen nog hingen, zat een man
dem ik nog niemands eigen zijn had. Later vond ik uit dat hij weer nog niemals in zijn leven in de kerk binnen was. Also als hij hield dat andere mensen dat met amen bewijzen, dat meint ze weer met aanverstaan, deed hij dat op den beste weg wat hij kan, om zijn sterke gevoel te bewijzen. En zei, een woord wat ik je niet nog zeggen wil. Gott nimmt uns alle so an, als wir sind, aber hij erwartet nicht, dat wir so bleiben worden. Das erste Mal, wat das man dat so sieht, verschrocken Menschen sich daran, in ein gelachte Stall, in der Versammlung. Aber das wunderschöne Ding von dieser Geschichte ist, dass wenn hij durch meine Botschaft auch noch 7 Mal mehr datzelfde Wort braucht, dreht die Kirchenlied sich nicht um am uitzuschämen. Keine Platz anwijzen leider am Rüte der Kirche. Das man wordt so angenommen als hij weer. En op hem eng van deze boodschap geeft hij zijn leven naar Jezus. En zo'n cultuur, wo wir andere aannemen, kunnen we daar nog geen trouble stonen, wanneer het nodig is. De onderscheid is, du laat Heilige Geest aan mensen ihre harte schaffen. Weet, Gott nimmt uns alle so an, als wir sind. Aber hij erwartet nicht, dat wir so bleiben worden. Hij leift uns te sehr, uns so laut, als wir sind. Hij wil ons helpen te wassen en leren meer zo te worden als hij is. Een cultuur van wo anderen aangenomen wordt, meint niet dat we niet erwarten dat mensen anderen en wassen worden. Dat meint plus dat we niet proberen te ändern. Wenn du Christen wirst fragen, als sie Menschen annehmen, würde de meeste wel sagen, ganz sicher. Aber Menschen erwählen in ihre Werke sind sich einmal nicht einig. Einige sind stolz darauf, dat ihre Kirche alle Menschen von alle Wegen annimmt, aber in Wirklichkeit dulden sie einfach bloß. Was ist ein großer Unterschied zwischen wem annehmen oder ein bloß dulden? Zum Beispiel, eine Gruppe christliche Jungs mag sagen, dat sie eher homosexuelle Mitarbeiter bei der Arbeit annehmen, aber sie nehmen niemals mit in ihre Vertal mit an. Dat is nicht annehmen. Sie checken am doch schrots an. Wir kennen den Unterschied vielleicht nicht sein, aber andere Menschen kennen. Menschen weten, als sie wirklich geleefd sind oder als bloß geduld wordt. Ich will klar machen, Menschen annehmen meint nicht, sich einig sein mit alles, was sie tun. Und annehmen meint nicht, Mutter spreken an was sie tun. Dat meint een verlangen haben, een Verhältnis mit Menschen zu haben und wat für persönliche Verschiedenheiten dort sind. Dat meint Respekt weisen, dort wo sie sind. Dat meint so als sie sind, schätzen. Ihnen nicht den Eindruck geben, dass sie andere Maten zum Raum die sind. Annehmen meint auch nicht blind vertrauen. Dat hat nichts zu tun mit die Leute verlassen von Menschen. Du musst gesunde Grenzen setzen und dat verlangen, dat Menschen dien Vertrauen verdienen. Annehmen meint bloß eine Entscheidung machen, Menschen so zu leben, als sie sind, und dort ab der Heilige Geist lassen, ihre Lebens und Worte zu verändern. Menschen annehmen ist ein von den krachtigsten Teilen von het geestlich von der Leben. Wenn dadurch können Menschen zu einer leibtulichen Nachbarschaft gehören, kriegt so als sie sind. En een jeder heeft dat bedürfnis, wo han te gehören. Vergeven. Leib en aannom leidt vanzelfs naar vergeving. Wanneer mensen weten dat ze geschaad zijn en ze een sichere steed hebben, wo ze hangehören, hebben ze dan het vrije gevoel ihre Fehler en Schwachheiten zijn te laten en weten dat het wordt vergeeft worden. Ohne Vergebung mag wir eine Kultur von Vergeben. Wenn keiner von uns ist vollkommen, wenn wir unsere Fehler verstärken machen, können wir nicht aufrichtig sein. Du hast nichts doller aufschieben zu der Welt als Heuchlerie in der Kirche. Aber wenn wir Menschen die Freiheit geben, handzuvallen und sich wahre Abrichten zu lassen und wahre Abstunden können, ohne dass wir entrichten über ihre Sünden und ihre Fehler, dann wiesen wir an den Weg zurück nach Jesus. Das ist allmählich Menschen zu respektieren, ohne ehrlich sein und zu vergeben. Wie andere, wie viele alle. En ons fehlt tot alle an Vergebung. En wie kriegen alle viele Gelegenheiten, andere zu vergeben. Wenn wir ansehen, wofür Gott uns vergebt hat, ist das allmählich die Vergebung von anderen Menschen zu holen. Genau davor gibt die Kraft, genau zu geben. Uns wird alle noch mal weiter tun. Wenn wir vergeben,
dan buwen we de verhältnissen terug op en steht die te vernichten. Vergeving is krachtig. Verbed, die dem vergeeft wordt en die dat verjaft. Gesunde Verhältnisse können verhebst nicht was ohne Vergebung, wenn Leib und Vergebung gune taub. Du kannst nicht leben, wenn du nicht vergeben wirst. Wo vergeben wir große Sünde? Wir entscheiden uns, das zu tun. Vergebung ist nicht ein Gefehl. Das ist eine Entscheidung. Jedes Mal, wo Eier in Betternis kommen, können wir uns wählen, Vergebung zu üben. Gott hat uns befohlen zu vergeben. En hij wordt in Jezus zijn naam aanzoek de kracht geven daartoe. Dat mag tijd brauchen, aber dat is möglich te vergeven. En wanneer we vergeven, maken we een grote deur op en die persoon leven en te redden. Vergeving is de grond voor het geestelijk van ons leven, wen dat verlaat zich op genade, die je vallen van God te krijgen, en genade, die je vallen naar mensen te geven. En dit is de vrijste weg te leven. Mijn leven, aannemen en vergeven. Dit levensstil van leven, aannemen en vergeven mag leicht te verstaan zijn, maar het is niet helemaal leicht aan te wenden. Wo nimmst du Menschen an, wem's Leben ganz anders als dient? Wo lebst du die schierig te leven jet? Hier sind einige einfache Stoppen von dieser Kultur von Leben, aannemen en vergeven. Fing uit wo je überein sind. Ein Tag vertelde ich mit einem Lehrermann der Indianer im nördlichen Kanada. Über dem teilte er was von seinen Überzeugungen mit. Zum Beispiel, er glaubt, dass seine Traum ein Geist hat, der dort Dorf Fried bracht, wo er spielt. Er glaubt auch, dass wenn er sich mit einer Gruppe traf, zum Entscheidungen machen und sie von seinen Piep nach alle 4 Seiten rückpiste, würde Geist und seine Piep enthalten, weise Entscheidungen zu machen. Während ich horcht, vroeg ik vrouwen wie wirklich interessiert an wat hij glaubt. Ik zocht ook naar irgendwas, wat we overeen hadden, irgendein weg, wo ik de vertaal draaien kon van wat hij glaubt, naar mijn geloven aan Jezus. Ik vond met dit soort aan. Ik kon zijn, dat du verlaatst die Zeier op de Geisterwelt. Hij stond dort met ganzem harte bij. Dan vertaalde wie over wo ik mij op dem verloot, wem we Heilige hadden. Ik zei, dat hij mij dingen openbaart, mij aanleidt, mensen heilt en mij informatie geeft, wat ik niemand zelfs weten wil. Hij was zeer interessiert. En ver we ophielden met vertalen, zei hij, dat hij wil meer van des Jezus hier, der über de Geisterwelt is. Ik brug des mens niet wijzen dat hij aardig weer oder am doel ranen te mitteilen wat ik van de Heilige Geist wist. Ik moet hem bloos over dat thema interessiert. En dat leidt nog meer aangehullingen over Jezus en de toekomst met hem toe. Du kannst met meest irgendwem wat vinden, wat je overeen hebt. En wanneer du op dat bist, kannst du de deur opmaken, den Glauben met te delen. Zat andere gelijk met die. Viele Christen, wanneer ze de goede Nachricht mitteilen, feilen ze maten op jede gelegenheid zin wahrer stunden. Anders geloven ze zijn ihrer Glauben nicht treu. En doorheen vliegen ze schon en schuld op krijgt die mensen op, deze proeven terug. Dat is bestimmt niet wat Jezus steht. In Lukas 19, ein paar 10 lezen we dat Jezus stilhielp een man, die Zacchaeus heet, die op een boom klautert om beter zijn te kunnen. Jezus kijkt op naar Zacchaeus en roept dan bij hem en zegt, kom, schwin eraf. Ik moet vandaag nog bij die im huis aankomen. Van al die mensen door, wird Zacchaeus die dat wenigste op die reken wird ha, dat Jezus naar hem wird te middag komen. Zacchaeus wie een taxgelijkte, en jeder einer wist dat deze taxgelijkte te veel geld nemen van die schwaar schofte en ze eende zich dat zelfs toe. Die mensen hasten deze taxgelijkte. Also als Jezus zegt dat hij bij des zinder wird een gast zijn, vangen de mensen aan te fuschelen en te pluderen over dit. Wo kunnen gerechte mensen zijn doen? Wilt u ook hem denk dat in die cultuur met wem te eten bedient vriendelijkheid en jemand aan te nemen. Dat is wat het bedient. Also met een Satz, ik moet vandaag nog bij dien huis aankomen, bewijst Jezus een bedingungsloze leven
en hij neemt hem aan. Hij heeft Zacchaeus uit zijn schoonheid en zag hem gelijk met alle anderen. Jezus mögt Zacchaeus nicht der Schande für wat hij erreicht hat. Hij redt er nicht mal van. Aber nur dem, dat hij met Jezus tot middaggeet had, mögt Zacchaeus een verspreken, de half van zijn habengoed naar de armen te geven en al die, wem hij erg afgegonnen had, dat 5-maal terugtoel. Dat is de kracht van genade. Een ander maal brachten de religieuze leraars een vrouw voor Jezus, die ze een eibruch gevangen hadden. Zij konden onder ihre rechtende, vernomende Augen feilen, während sie halblos verend stand. Aber Jesus checkt er nicht so an. Als sie am vroegen, wo hij dit rechte wil, zei Jezus, die, wer von jünd ohne Sinn ist, lot den ersten Stein op haar schmieden. Johannes 8, 7. Religieuze Menschen hadden er 6 nichts als Schande gebracht. Aber Jesus sah gleich mit jeder selbstgerechte Mensch, was du wir. Wenn er auch nicht benehmen in ihr Stadt, so nimmt Jesus her doch als eine Person an. Sie braucht nicht seine Leib, Annahme oder Vergebung erst noch verdienen. Jesus beweist ihr Gnade. Ohne Leib und angenommen zu sein, kann dort kein Vertrauen oder Verhältnis sein. Die Wahrheit ist, Menschen fehlt dort an einer sicheren Stadt von Leib, angenommen zu sein und Vergebung zum Heiligen Geist anzunehmen. Wenn wir Menschen mit uns gleich sind und beweisen, dass wir entleben und annehmen, gleich so als sie sind, dann ist das eine Luft an uns, wo Ändernis möglich wird. Recht nicht. Wenn wir nicht Menschen so annehmen, als sie sind, dann fangen wir an zu richten. Wir glauben, wir weten, woran Menschen tun, was sie tun, aber bloß Gott kann ein Mensch sein Hort kennen. 1. Könige 8, 39. Wir haben bloß nicht die Möglichkeit, Menschen zu richten. Wir sind nicht fähig dazu. Und wenn wir das proben, bringen wir weiter in Begrenzungen an das Verhältnis an. Hier ist ein Beispiel. Wenn wir mal sagen, dass eine Mama stellt ein Geburtstagsfest an für ihr ausgewaschene Sehen. Diese Mama macht immer die beste Geburtstagspartys für die Kinder und sie kriegt die ganze Familie daran an, zum das Leute schenken. Aber ditmal wird die sehen an, dass das Geburtstagsfest ist nicht so wunderschön, als die, was sie Eier angestellt hat. Gewöhnlich backt sie ein Chocolate Cake, den, was das dollste gleicht. Aber ditmal hat sie bloß ein bedrehter, gekaufter Cake, ein Wettercake mitgebracht vom Stuhl. Sie hat jeder von seinen Geschwistern ein wunderschönes Geschenk gegeben für ihr Geburtstag, aber dort wird klar, dass sie sein Geschenk nicht so sehr bedacht hat. Irgendwo das nicht ganz reicht. Das Sehen macht nun eine Entscheidung machen. Ich kann fragen, Mama, was ist passiert? Ist alles gut? Vielleicht wird sie dann erklären, dass sie eine schlechte Weg gehabt hat, wo ein Ding nur das andere arg gegangen wäre, und sie hat bloß nicht Zeit gehabt, sein Geburtstagsfest zu planen. Wenn das der Fall gewesen wäre, dann wird er mit ihr mitleiden. Wegen den Druck, wo sie enger wäre, und das wird immer sein. Wenn ihm das auch ein Bett verdorben wird sein, aber er wird das hastig gehen lassen. Oder er kann sich wählen, seine Mama zurecht, ohne davon zu reden. Er kann sich denken, meine Geschwister kriegen ihre beste Geburtstagskeks, gute Geschenke und interessante Partys. Aber ich kriege ein uitgedrehter Cake, ein unbedachtes Geschenk, und ein Tubkommendes, was nicht mal scheint. Ich kann mir das alle Tubstall. Mama gleicht mir nicht so sehr. Wenn er das tut und sich das alles als das sieht, dann wird er Drief, vernehmen und Ursache dafür gerecht haben. Nicht bloß benehmen. Und das bringt immer Trouble in den Verhältnissen an. Rechte machte der immer op für Weidau und Betternis. Ich habe mit vielen Menschen Seelsorge getan, die ihre Lebenszeit schöne Verhältnisse vernichtet haben. Wenn sie Menschen ihre Horte immer rechte. Aber wenn wir lernen, mehr Leben, annehmen und vergeben anzuwenden, das meint abhören mit Recht und anfangen zu vertalen und zu reden und Verhältnisse abzubauen. Das bringt die mehr Gefühle mit Menschen. Und das ist so wichtig, zu das geistlich verdauliche Leben. Leben das an Leib, an Menschen annehmen und vergeben. Jesus beweist durch sein ganzes Leben diese Kultur von Leben, Menschen annehmen
en vergeven. Deze cultuur kan eenmaal zwaar zijn te buien, aber der ist dort wert für te strijden. Dat is ook zeer neidig, zum geestlich vandaag worden. Die cultuur wordt in die kerk en die heim en in die persoonlijke leven opbouwen was, helpt mensen te verstaan hoe mensen in die omstandigheden behandeld worden. Deze wijze van leven, deze cultuur, die entscheiden wat er passeren wordt wanneer een fehler gemaakt wordt. Of het wordt beschämt en doelgerand wordt, oder aangenomen en geleerd. Een cultuur die ohne leven, ohne Annahme en ohne vergeving is, die leicht dan alles sloom. Aber wenn Menschen fehlen, dat ze zich wel uitkennen en fehler te maken, leven is dat het wordt te zien geschoven voor de fehler, waar ze zich zeker fehlen en aanvangen te wassen en toe te nemen. Bij immer een wordt erom die op, wo mensen kunnen leven, lachen en zich dat schijn laten gaan met een ander, met de fehler topen alles, in de was een zeer ontreikende cultuur ha, wo immer de jes. Du wirst meist nicht glauben können, wo kraftig Gott in diese Umstände dann schaffen kann.